dan zijn we weer met een verse carnavalskribbels. Nou ja, dan komt ze dus van Meijelaaf, riet ze richting Heibloem en Roggel en dan is ze dan prachtig goed versierd. En de woontje, prins Frank de Eerste van de Buizers. We gaan eens kijken of er misschien toevallig toe is. Gaat je met kijken? Ja, goedemiddag. Ik ben van carnavalskribbels, hoi. Ik zie het. Hoi. Het ziet hier zo schoon versierd uit. Woont je soms in de prins? Ja, hier woont prins Frank de Eerste. Is dat toes? Dat is toes. Nou, wat is het hier fantastisch versierd, prins Frank. Jazeker, daar hebben we namens de Buizers een commissie voor, die heet de versiercommissie. En die kleien alles aan. Versiercommissie? Ja. En heb je ook wat gemerkt van die versiercommissie? Ja, het hele huis wordt vol. Gezellig, koffie drinken, fly erbij. Ja. En later ook een putje bier, dat is ook belangrijk, hè? Kan je me voorstellen, maar ik begreep toch dat er eigenlijk geen officiële prinses is bij de Buizers, hè? Nee, dat is hier op Heibloem niet. Dat, Heel schoon veel van de prins en daar is het goed met. ja. Oké. Ik mag voor de catering zorgen, ja. Zorg je ook een beetje voor carnavalskribbels als ze met die catering bezig is? Ja, natuurlijk. Ik ben altijd in de carnavalsvierder geweest. Ah. Dus ja, dat is wel gezellig. Hartstikke leuk. Hey, en Frank, heb je er zin in? Ha, bierstig veel. Oké, dat klinkt wel heel beestig goed. En die spreuk wil ze eens voor ons allemaal zeggen. Natuurlijk. Even van de stoep af. Alaaf. En, kallen we voor deze stoep? Ja, je weet natuurlijk waar het om gaat, hè. We wonen hier op een stoep, hè. Vandaar. Oké. Ja. En dan moesten we eens even van de stoep af voor het gezellig te hebben en voor de carnaval in te duiken. Dan gaan we naar Dorp, hè. Ja. Als Buizersnest. Ja. Want het Buizersnest ligt iets weer op van de stoep, hè? Ja. Ja. Midden in Dorp, hè. Ja. Wie was er daar zo terechtgekomen in dat nest? Ja, als ze al jaren namens de jeugdcarnaval actief is, dan hebben ze een keer nodig, hè. En het puntje was er dit jaar. Ja. En zeg het eerlijk, heb ze dich niet bedacht, heb ze direct gezegd, dat doen we. Ik heb even met Annelies overleg en het was gauw duidelijk. Die kans kreeg ze maar één keer en die moest toch direct aanpakken. Nou, grap, dat is heel veel carnavalskribbels. Oh, wie is het dan nu met die carnavalskribbels? Dat begon al vanaf de eerste dag dat ze dich bellen en dan werd ze van ik moet alles geheim houden, maar dan ben ze met alles bezig. Was ze dingen te kunnen doen, maar de kind alleen niks doen, want het moet allemaal in het geheim blijven. Dus. Er zijn anderen die heel veel voor de vereniging dan betekenen en op een gegeven moment kunnen ze langzaamaan, op het moment tussen Prins Bistro, een beetje in het helpen. En dat is schoon. Dus die kribbels, dat is super. Ja, en wetsen op sommige plaatsen, dus het Prinshoes en een café, maar geeft dat gewoon niet aan toe, hè? Ja. Hier was vroeger volledige vergunning op, dus dat... Wat hier in die woonkamer gebeurde in de keuken, dat weet toch niet eens. Ja, dat klinkt niet allemaal geweldig. Hey, en wie werkt het dan als je dan erin hebt gemaakt, daarachter in het Buizersnest? Wie kreeg die men dan met een paar pilsjes op hier? Nou, we hadden immers binnen de vereniging in de organisatie en daar had je een super idee. Hij zei, we moeten gaan met een huifker. En hij zou je wel boppen, dus elke avond als we nu met de carnaval een activiteit hebben gehad, dan springen ze allemaal in die huifker en dan komen we stilletjes aan hierbaan en dan drinken we nog één, misschien twee. Ja. En dan kunnen ze dan allemaal met naar de Heibloem. Het klinkt heel goed. Ik geloof dat de automobilisten ook erg enthousiast zijn. En dan hebben ze maar allemaal hier, Annelies. Ja, dan heb ik ze weer allemaal hier. Gezellig. Schoon. Hey, en wat is eigenlijk verder het programma van de Buizers? Vertel eens, wat zijn die de hoogtepunten? Nou, zaterdagavond zijn we te gast. Bij de Bondje avond op Heibloem. Dat werd bij Schippels in de tennishal georganiseerd. Dat is een vereniging die heeft dat op zich genomen. Dat gaat boeten de Buizers om. We zijn natuurlijk toch wel een beetje mee aan het helpen, maar dat staat eigenlijk los van de Buizers. En dat is een super organisatie. Ja, en daarna kregen de prinsenballen was ze op bezoek geweest. De jeugdprins die moet nog goed komen of de prinses, dat weten we op Heibloem niet. Boerenbroeloft? Dan kregen ze op de zaterdagavond van de carnaval de boerenbroeloft. We hebben weer een leuk broedspaar hebben ze uitgezocht. Dus dat komt denk ik ook weer helemaal goed. Oké. Het is de vroegere oppas van ons. Heel goeie vriend van ons. Dus het is wel heel erg leuk, ja. Met de vastenavond is het allemaal één grote familie, geloof ik, hè? Ja, absoluut. Hey, en daar hangt zo'n leuk bordje met allerlei carnavalskleuren. Wat is dat zo'n beetje, Frank? Ja, in het dorp hangen ze de buizers allemaal neer aan de lampenpool. En we hebben hier geen lampenpool, dus hier kan zich in een buizel ophangen. Oei. En dan ben ik vrij egoïst geweest om zo'n ding zelf te maken.
iets groter als normaal, want ja, ze rieën niet nog een keer heller en dan zien ze hem tenminste. Ja. Dus dat is eigenlijk zelf door dit beurtje ervoor gezorgd dat ze bij de beuzels huurt. Onder andere. Ja. En dat is altijd schoon om dit aan het begin van het seizoen boeten te poten. En dan begint je het weer van de geruchten van, oh, Frank werd prins. Maar ja, dit jaar hadden misschien sommige mensen gelijk. Alleen die wisten niet dat ze gelijk hadden. Ja. Dat is het schoonste, als mensen niet weten dat ze gelijk hebben. Ik wist het wel, maar dat mocht niet goed lekker natuurlijk. Hey, hartstikke leuk allemaal. Ik wens u nog heel veel carnavalskribbels. Dankjewel. Alla. Ja, mensen, na de hartverwarmende ontvangst bij prins Frank gaan we het kijken, want hij heeft over het programma dat er onder andere de Bontje Oventjes, zelfs 2, op de Heibloem met het Buizersnest. En dan gaan we het kijken, want dan zijn ze de halve aan het optuigen. Kom achter me aan. Wat zit je aan het doen eigenlijk? We zijn hier landbouw opstarten. Ja. Zouden we hier daar gelicht hebben bij de oprit hier. En hoeveel moet je geleegd hebben? Ja, tenminste 7 mensen moeten lopen. En dan ben je met de wagen makkelijker en nooit kennen. Als ik van donker is. Want, wat is hier te doen? De Heemse Bontje Avond. Het zorgt natuurlijk voor een hoop carnavalskribbels op de Heibloem, hè? Ja, dat wel. Joh. Iedereen is heel erg fanatiek ermee. En wel stichting ook. Dus. Het is wel gelukt zo te zijn, hè? Ja, ik was even moeite, maar dat heb zwaar gehad. Wat doet eigenlijk in de prins van de Neerkantje hier in het Buizersriek? Helpen, hè? Is dat nodig? Ja, dat is mijn werk. Ik moet hier opbouwen. Dus ja, ik moet er gewoon helpen. En in de Neerkantje is het leuk om dat prins te zijn? Ja, natuurlijk. Het is het mooiste dorp om prins te zijn. Zijn er ook carnavalskribbels op de Neerkantje? Ja, natuurlijk. Geweldig. Geweldig dorp om prins te zijn. Ja. Wat zit je gaan doen eigenlijk hier? We zijn hier aan het ombouwen voor de Bonte Avond aanstaande zaterdag in Van de Buizers. Heibloem. We organiseren met z'n 2 mannen en met een stichting die helpt ons. Ja. Wat gaat er allemaal gebeuren op de Bonte Avond? En een standaard Bonte Avond. Heel veel Heibloemse artiesten die komen hier optreden. 2 butenredners en een artiest. Een zingende artiest. Maar vooral hoofdzakelijk Heibloemse artiesten. En hoe is het eigenlijk gesteld met de carnavalskribbels op de Heibloem? Ja, sinds vorige week weer heel goed. Frank is natuurlijk prins geworden. Ja. En dan, het leeft weer. De Bonte Avond ook weer ruim uitverkocht. Weer 400 mensen binnen, dus het leeft weer in Heibloem. Dat is wel één ding wat zeker is. Kent ze al 1 act verklappen van de Bontje Avond? Ja, die al elk jaar mee hebben gedaan is Tru en Tru. Zo noemen ze zichzelf. Dat is een hele leuke act. 2 vrouwen, oude vrouwtjes gaan zich als voordoen. En die vertellen gewoon een verhaal over het dorp, wat er gebeurd is. Dat is altijd wel een topper van de avond. Dat is leuk, want Tru en Tru was onlangs ook nog een topper in Roggel bij een cabaret. En doe je zelf ook mee bij een act? Nee, daar hebben we helaas geen tijd voor. Vorig jaar wel gedaan, maar dat loopt. We moeten zoveel regelen achter de schermen en daar hebben we geen tijd meer voor. En wij heeft dat prachtige decor gemaakt. Wij zelf, samen met een vriend van mij, Patrick Kupers, oud collega. We hebben een paar avonden gaan schilderen, zodoende. Dat is echt de originele kerk van Heibloem in de bakker en dan een huis. Gewoon echt foto's van gemaakt, overgetekend en geschilderd. Ja, bakkerij Nijssen, ik zie het. Ja. Nou jongens, dat heb je geweldig gedaan, de complimenten. Dank u wel. En nu heb ik nog 1 vraag aan zichzelf. Hoe staat het met die carnavalskribbels dit jaar? Die van mij die moeten nog een beetje komen. We zijn heel druk geweest met dit te organiseren, dus weinig tijd gehad voor andere dingen. Maar dat komt na zaterdagavond wel goed. Oké, veel plezier. Dank u wel. Heb jij de muziek goed gezocht hier? Nee, dat doen we niet. Dat doen die mannen daar. Maar die mannen die hebben toch goede hulp van u, of niet? Nou, een klein beetje. Ja. Ze zijn niet helemaal nutteloos. Want ja, ik heb toch het idee dat zonder de vrouwen niet helemaal doorgaat. Heb je vorig jaar ook hier geholpen? Ja. Ja, elk jaar nog, hè? Elk jaar. Ja. En is het vorig jaar is het toen goed gegaan? Ja, alles ging supergoed. Ja. Had je op dezelfde plek had je ook de Bontje Avond? Ja. Op dezelfde... Ja. Ja.
En zit je dan ook tevreden over dat de opkomst goed is op de Heibloem? Ja, de eerste jaar had ik het niet verwacht, maar ja, het zit eigenlijk ieder jaar tot nog toe vol. Uitverkocht. Ja. Hoe fijn wil je het hebben? Ja. Lekker vol, lekker veel mensen. Ja, zo fijn willen we het hebben, want dat zorgt voor carnavalskribbelt. Ja, dat sowieso. Maar ja, je doet het ook voor het dorp eigenlijk. En als dan ook het hele dorp daar enthousiast over is, ja, dat geeft ons natuurlijk ook een goed gevoel. Dus, Zorgt dat ook voor carnavalskribbels bij jezelf? ja, eigenlijk toch best wel. Het begint komen. Het begint echt komen. Ja. Heb je dicht? Bij mij ook wel, ja. Ja, maar ik ben ook wel iemand van de carnaval, dus ja. Wat is het allerleukste wat vorig jaar gebeurd is met de vastenavond? Met de vastenavond, met de carnaval zelf bedoelt je? Hey, en op de Heibloem vind ik altijd persoonlijk de borrelbroelofte altijd heel gezellig. Een hele gezellige avond. En waarom? Gewoon heel gezellig, allemaal Heibloemse mensen. Gezellig sfeertje. Ja. Op de drukste avond meestal. Ja. Boerenbruiloft is meestal de drukste avond. Super dames, veel plezier. Dankjewel. Dat zal wel lukken. Ja, en weet ze, als ze nu echt carnavalskribbels op ons doen, dan gaan ze natuurlijk aan het kijken bij de winkel waar ze allemaal leuke pakjes hebben. Die achter ons is dat te doen. Gaat je met naar binnen? Oh, wat een leuke olifant. Ja, chic hè? Ja, Dat gaat hem zeker weeren. ja, is het gaat hem dat weer voor die dag? Ja, zeker lekker warm. Ziet er schoon uit. Mooi. Die huurt alles. Ik hoor alles. En die doet samen hetzelfde pakje, geloof ik. Ja. Ja. En word je van plan om olifant te werden? Nee, eigenlijk niet. En wat was eigenlijk het plan dan? Nou, wil je eerst Mario en Luigi weeren? Of Wem? Mario en Luigi. Oké. En Baby wil je weeren met zo'n pampom en zo'n... Dus nu komen we de olifant tegen. Ja. Dus we zijn er wel goed op de van dragen. Dus het werd toch definitief. Definitief. Ja. En hoe gaat je dat olifantenpak, hoe gaat je dat dragen? Staat hier gemeng. En geen groot feestje, zodat we de aandacht hebben. Wel goed, want binnen is het te warm. Ja, is het een beetje Ja, heet? dat is echt warm. En wat er dan een bepaald zo'n schoon honger? Ja, witte hakken zo. Dat is een beetje groot zijn. En past dat zo. Zeg, en dan heb ik eigenlijk nog een vraag. Wie is het met die carnavalskribbels? Goed, ik heb er echt zin in. Ja? Ja. En dich? Ja, we gaan er tegenaan dit jaar. Ik kan echt op wachten. Mevrouw, ik heb een vraag. Ja, zeg Hebben maar. jullie toevallig ook zo'n babyleiers? Hebben wij niet. Nee, hebben wij niet. Ik kan wel eens tip geven om iets van een groot laken of zo zelf een luier van te maken. Maar ik heb geen grote babyluiers. Zeg, het is natuurlijk erg leuk om in een carnavalswinkel te Ja, werken. heel gezellig. Heel gezellige sfeer. Leuke Ja. muziek. Vrolijke mensen. En komen er ook al veel mensen nu zo van tevoren? De meesten komen nou even snuffelen, ideeën opdoen. Toch iets passen af en toe. En ja, er gaat geregeld iets over de toonbank. Maar er zijn ook nog mensen die even nog wachten. Die zijn misschien zo'n beetje zoals ik, zo alles het laatste moment. Ja, klopt. Ja. Klopt. Hey, en zorg je dat ook voor carnavalskribbels bij jezelf, al deze leuke pakjes? Ja, bij mij wel. Ik ben een echte carnavalsvierder, dus ik vind het leuk. Ja. Hey, en waar is het meeste vraag naar? Meest... Olifanten pakken? Nee, niet de meeste vraag naar. Op het moment is er volgens mij, naar mijn idee, nog niet iets wat echt specifiek nu vraag naar is. Maar wel dingen waar vorig jaar heel veel vraag naar was. En dat is natuurlijk altijd cowboy en piraat. Die blijven, Nog steeds? Ja, blijven leuk. En even denken, wat hebben we nog meer gehad vorig jaar? Glitterpakjes. De sneeuwcombinatie, dus met witte bontjes bij de kraag en bij de mouwen en bij het jurkje. Dus daar is vorig jaar heel veel vraag naar geweest. Op het moment is er nog niet echt iets van een top outfit. Maar, Zijn er ook mensen die zich komen oriënteren voor een hele groep? heb ik op het moment nog niet gehad. Maar ik sta pas sinds vorige week in de winkel. En normaal gesproken in Panningen in de winkel. En die is iets groter. Dus daar heb ik eigenlijk nog geen groepen gehad. Maar ik denk dat die wel nog gaan komen. Ja. Hey, en waar ga je zelf op stap? Sowieso de zaterdag naar de Zoepkoel. De hele dag. Dat De is, Zoepkoel? ja, in Venlo. Vaste prik, al 4 jaar lang. Dus dit jaar weer. En de rest van de dagen in eigen dorp. Ja.
En nu de vraag voor de koelkast. Wat trek je aan? Wat ik aantrek? Goeie vraag. In ieder geval op de zaterdag heb ik een eigen gemaakte hoed. Dus die gaat mee. En natuurlijk helemaal geschminkt. Ik heb een roze jas die helemaal versierd gaat worden. Flower powerbroek. En voor de andere dagen blijft nog een verrassing. Ook voor jezelf, geloof ik. Ja, ook voor mezelf. Ja. En kunnen we die hoed bekijken? Ik heb hem helaas niet bij me. Nee, in andere winkels staan wel de voorbeelden, maar hier heb ik geen... nee. Maakt niet uit, het is heel leuk dat je er zo'n zin in hebt en vriendelijk dank. Ja, graag gedaan. Ons oog is gevallen op die prachtige steek hierachter. Er zijn toch mensen die hebben echt veel fantasie en die kregen het klaar om de hoes zo schoon te versieren dat ik het niet anders kan doen als dat ik hier even aanbel. Want volgens mij woont hier prins Koen de Eerste, althans dat staat op het bord. Kom eens met kijken. Neem eens toes. Waar neem eens toes? Oh, hoi. Ja, dat is die prachtig versierd. Volgens mij woont hier in de prins. Wijn voor de is dat? Die woont in de jeugdprins. De jeugdprins van de koele kop van Heetse. En dat best u dat? Ja. Daar hoogheid. Hoe is het? Goed. Ja, oké. Hey, jeugdprins, wat heb je dit hoe schoon versierd? Ja, dank u. Heb je dat zelf gedaan? Nee. Dan kwamen de leden van de jeugdraad, die zijn samen allemaal gekomen met de begeleiding. En die hebben dat fijn op een avondje fantastisch versierd. Dus ja, dat hebben ze schoon gedaan, hè, Koen. Ja. Hey, en prins Koen, wat is het programma? Dat weet ik niet. Jawel, dat is toch, Prinsenbal is natuurlijk al geweest, maar met die dag gaat je alle cafés en alles af? Ja. En is er ook een prinses? Nee, dat niet. Maar die komt nog met die dag, toch? Nou, die heeft maar een vriendinnetje, maar het is geen officiële prinses. Ja. Prachtig. En ik heb begrepen dat ze een beetje in de keel hebt. Ja. Is dat carnavalskribbels of is dat ziek? Ziek. En we zitten heel veel beterschap. Dank je. En dat vind ik ook. We zijn met 10 carnavalskribbels. Ja, nog allemaal gezond. Dus, allemaal gezond? ja, we hebben er nog volop zin in, dus ja. Heb je trouwens ook een spreuk? Mogen we dan nog tot slot alsjeblieft de spreuk horen van prins Koen? Ja. De juiste snor geraakt, van in de kaak en de koelkop prins gemaakt. Allah. Ja, dan win ik alle kilo's, alle vlinders en mijn penningen en pieken en de ganse